Dank u wel. Ja, of ik erg gelukkig ben met dat, die beschrijving televisiepersoonlijkheid, dat weet ik niet. Ik zou het op prijs stellen als u dat zou veranderen. Ja, je denkt dan, waar denk je dan aan, televisiepersoonlijkheid? Dan denk je toch aan Jort Kelder en Katja Schuurman, Paris Hilton. Je denkt eigenlijk aan mensen waarvan iedereen eigenlijk volkomen vergeten is waarom ze televisiepersoonlijkheid zijn geworden. Maar als je het eenmaal bent, dan is het ook een praktisch onuitroeibaar verschijnsel geworden. Ja, zelfs Job Cohen is een televisiepersoonlijkheid geworden. Al was het misschien net te laat. Ja, wat ik nog wilde zeggen, dat ik het echt zo aardig vind dat u in zo'n grote getale komt opdagen. En dat ligt eigenlijk vooral aan het feit dat ik weet dat u vrijwillig bent gekomen. Dus dat er geen enkele dwang op u is uitgeoefend om hier vanavond aanwezig te zijn. Ik hoop dus wel dat er niet partners aanwezig zijn die onder lichte dwang zijn meegevoerd. Want dat zou ik niet prettig vinden. Die raad ik aan de volgende keer dan maar naar de livestream te kijken. Hè? Zijn er mensen die eigenlijk zitten te denken, ik wou dat ik potverdomme iets totaal anders zou kunnen doen op dit moment. Dan wil ik graag even vingers zien. Helemaal niemand. Oké. Okay. Want dat is bij studenten natuurlijk totaal anders. Die hebben zichzelf wijsgemaakt dat ze naar dat college moeten gaan. En dat stralen ze vaak ook op zichzelf bijzonder komische en zeer overtuigende wijze uit. Dat liever hadden ze iets anders gedaan. Liever hadden ze vrijwel alle andere levensactiviteiten ontplooit dan daar te zitten. Terwijl je ze zou willen toeroepen, u hoeft helemaal niet te komen. Als u niet gaat, mist u in principe niks. Ja, de meeste van die studies, daar komen we nu achter, blijken helemaal niks voor te stellen. Je kan eens goed thuis in je bed blijven leren, ik krijg ook na 4 jaar een diploma. En ik zelf vind dat een, ja, u bent daar natuurlijk kritisch over, maar naar mijn idee maakt het niks uit. Ja, dat ze waren nu weer die journalisten, nietwaar? En ik zou zeggen, als je dan bij het Dagblad van het Noorden gaat werken, blijkt binnen 2 weken of je het wel kunt of niet kunt. In die zin kun je ze ook net zo goed aannemen direct na de middelbare school, maar dat doen we nou helemaal niet. Ja, ik moet enorm opschieten, dit kan er allemaal uitgeknipt worden, heb ik begrepen. Ik was vorige week geëindigd met een schets van eigenlijk de betrekkelijk snel verlopende triomf van het neoliberalisme en het marktfundalisme daaraan gekoppeld in de jaren tussen 77 en 81. Vandaar dat nu de vraag beantwoord moet worden, waar kwam dat marktfundalisme zo gauw vandaan? Wie hadden zich dan in de jaren daarvoor beijverd om een soort theorie te bouwen die met name ook kritisch was ten aanzien van de opvattingen van John Maynard Keynes? En zo'n gezelschap was er, een soort Gideonsbende zou je het kunnen noemen, een relatief kleine groep van economen die in al die jaren dat Keynes eigenlijk de halfgod van de economie was geweest, de klassieke liberale opvattingen levend hadden gehouden. En wel zeer in het bijzonder in de Verenigde Staten, waar eigenlijk anders dan in West-Europa bij velen een vrij sterke rancune leefde ten aanzien van de interventionistische overheid. En u kunt zich dat wel een beetje voorstellen, omdat dat naar vele opvattingen in de Verenigde Staten strijdig was met de kern van de Amerikaanse normen en waarden. Die zij beschouwden als, wat wel genoemd is, rugged individualism. Het idee dat je op je 18e erop uittrekt, je krijgt nog een geweer van je ouders en je trekt het bos in en 80 kilometer verderop bouw je dan je eigen blokhut. Zonder dat de overheid komt kijken of die blokhut wel in overeenstemming is met recente voorschriften ter zake. Het zogenaamde blokhutvoorschrift. Nou ja, denk aan die blokhut van Abraham Lincoln, die ze, nou ja, dat is natuurlijk nep, dat begrijpt u ook wel, maar die ze in zo'n soort van zaaltje hebben opgericht om dat te laten zien. Denkt u aan Clint Eastwood, die aan het begin van de cowboyfilm dat dorp binnenkomt rijden waar alles mis is en de veeboeren die terroriseren de kleine luiden. En nou ja, na 90 minuten heeft hij dat in orde gebracht. De meest beeldschone vrouw van het dorp is verliefd op hem geraakt en zegt, blijf toch hier, dan kunnen we een heerlijk gezin stichten met 8 kinderen.
maar nee, daar heeft Clint geen zin in. Hij stapt op zijn paard en net als Lucky Luke rijdt hij de ondergaande zon tegemoet. In westelijke richting. Go west, young man. Hè? We zijn al die eeuwen zijn we naar het westen getrokken. Ja, dat heeft nou geen zin meer. Het is vol, maar al die eeuwen leek het niet vol te zijn in ieder geval. Het is vanuit dat oogpunt dat eigenlijk een interventionistische overheid strijdig was met datgene wat Amerika groot had gemaakt. Vanuit dat oogpunt bestond er onder Amerikaanse economen het idee, het zou toch eigenlijk anders moeten kunnen. En dat heeft in een bijzondere vorm gekregen in de Chicago School. Die bestaat tot op de dag van vandaag en heeft tal van prominente woordvoerders gehad. En die Chicago School heeft eigenlijk de traditionele liberale, zeg maar libertarian opvattingen verdedigd ten aanzien van de economie. En dat grijpt natuurlijk terug op een model wat zo verleidelijk is, wat zo fantastisch is, dat het tot op de dag van vandaag eigenlijk een enorme invloed heeft uitgeoefend, het idee van de invisible hand. Dat als je de economie nou maar met rust laat, dan is het eigenlijk een fantastisch, zichzelf in stand houdend evenwichtssysteem. He? Op gang gehouden, in evenwicht gehouden door die onzichtbare hand. He? Was dat toch maar waar? Wat zou het fijn zijn als het waar was, want dan hadden we er geen omkijken naar. En nu zeggen ook de lui van de Chicago School, juist omdat we er naar omkijken, gaat het alsmaar fout. Die invisible hand wordt alsmaar gestoord bij zijn nuttige en sympathieke werkzaamheden. Maar het denken van Keynes was dus in de problemen geraakt en zodoende is er eigenlijk in de jaren 70 teruggegrepen op die traditionele liberale opvattingen. En ik ga daarvan twee woordvoerders in het zonnetje zetten. Er zijn tal van woordvoerders, dat zal u duidelijk zijn. In allerlei opzichten is de moderne academische economie veel meer een traditioneel liberale economie dan Keynes. Al zijn we nu misschien op weg naar een soort nieuwe combinatie van beide, maar dat is nog maar even afwachten geblazen. En degene die ik in een zonnetje wilde zetten, dat zijn Friedrich Hayek en Milton Friedman. Beide personen zijn onwaarschijnlijk oud geworden. Alsof ze eigenlijk nooit wakker hebben gelegen van de problemen waar ze hun hele leven mee hebben bezig gehouden. Ja, ik heb altijd de neiging om te denken dat academici vanzelf onwaarschijnlijk oud worden, omdat de slijtage zo gering is. Maar ik heb daar geen wetenschappelijk bewijsmateriaal voor. Moet nog eens bekeken worden. Hayek is geboren in 1899 en tenslotte gestorven in 1992. En Milton Friedman was van 1912 en heeft het uitgehouden tot 2006. U ziet allebei op een haar na de 100 gehaald. Wat ook wel interessant is, dat Hayek heeft de Nobelprijs gekregen in 1974 en Milton Friedman heeft de Nobelprijs gekregen in 1976. Wat weer heel aardig past in mijn suggestie dat in die tweede helft van de jaren 70 in feite die transformatie plaatsvindt. Ook het Nobelcomité, want dan dit is een apart werkend Nobelcomité, maar ook het Nobelcomité, dat was kennelijk van mening dat een soort transformatie in de economische wetenschap gaande was of gaande op gang diende te worden gebracht. Hayek was van oorsprong een Oostenrijker die in de jaren 30 naar Engeland is uitgeweken, wel zo verstandig. Die overigens zeer intensief contact met Keynes heeft gehad. De beide heren konden het uitstekend met elkaar vinden. Maar Keynes zei van economie begrijpt hij niet veel. Ja, dat begrijpt u ook wel weer natuurlijk. En Hayek moest ook weer niet veel van Keynes hebben. Hoewel dat, zoals we net dadelijk zullen zien, ook wel weer enigszins meeviel. Voor beide personen, voor Hayek en voor Friedman, geldt eigenlijk dat de vrije markt niet zomaar een onderdeel is van de economische machinerie. Wat je in principe, net zoals de carburateur bij een auto, wat je ook zou kunnen vervangen door een ander onderdeel, door een injectiesysteem in te bouwen of zo. Nee, de vrije markt is in feite een soort weltanschouwing, is een ideologie, of zoals u wilt, een geloof. Zonder vrije markt bestaat er ook geen politieke
vrijheid. Het een hangt onmiddellijk samen met het ander. En eerst is er de economische vrijheid en dan komt pas de politieke vrijheid. In die zin is dus die economische vrijheid, die vrije markt, dat is een absoluut wezenlijk aspect van de juiste samenleving. En ik denk ook dat je wel kunt stellen dat beide personen, Hayek en Friedman weer, in feite eerder politieke filosofen zijn dan dat ze economen zijn. Het waren ook allebei economen. Het waren ook allebei heel verdienstelijke economen die hele verdienstelijke dingen hebben onderzocht en bedacht. Maar primair zou ik ze toch politieke filosofen willen noemen. En dat betekent natuurlijk ook dat dat neoliberalisme in feite ook eerder een politieke filosofie is dan een uitgesproken economische leer. En als u er even over nadenkt, zult u direct zien dat ik daarin volkomen gelijk heb. Al komt misschien mijn gelijk uit een betrekkelijk onverwachte hoek. Het neoliberalisme, althans de neoliberale economische opvattingen, die hebben namelijk frappant weinig te maken met de economische werkelijkheid. En dat geldt voor veel politieke filosofieën, dat ze enorm interessant zijn, maar dat ze frappant weinig te maken hebben met de politieke werkelijkheid. Als je ooit een boek hebt gelezen over prachtige politieke opvattingen en u wordt vervolgens lid van de gemeenteraad in Giessendam of zo, dan zult u geschokt zijn over het contrast tussen wat u leest tussen Rousseau aan de ene kant en de gemeenteraad van Giessendam aan de andere kant. Waarbij ik overigens, ja, voordat u denkt dat ik in dit geval voor Rousseau zou kiezen, wat mij betreft trekken we Rousseau onmiddellijk voor door de wc in ruil voor een goed functionerende gemeenteraad in Giessendam. Rousseau heeft, zoals u weet, meer ellende aangericht dan praktisch enige andere filosoof, maar ik weet er niets van af, dus misschien kan ook dit eruit geknipt worden. Maar goed, wat ik wel gaarne overeind hou is mijn theorie dat de neoliberale economische opvattingen meer van filosofische aard zijn dan van economische aard. En dat dat in de allereerste plaats samenhangt met het feit dat ze nogmaals met de economische werkelijkheid buitengewoon weinig te maken hebben. Daar komen we nog over te spreken. Het basisidee van Hayek, en laat ik er direct bij zeggen, een uitstekend basisidee eigenlijk is, of was, dat de markt, dat is een interessant vraagstuk, moet de historicus in zulke gevallen spreken in de verleden tijd of in de tegenwoordige tijd? Want het is, hoewel Hayek dus al enige tijd dood is, is het nog steeds het basisidee van Hayek. Hè? Maar hij heeft het bedacht in de late jaren 30. Dus moet je dan spreken, wat vindt u, ja, voordat u daar nou massaal ruzie over gaat maken, laat ik het, af en toe zeg ik was en andere momenten zeg ik is. Dat is niet erg consequent en in een geschreven tekst zou het niet kunnen. Maar hier denk ik, zult u het niet een groot probleem vinden. Of er zijn er misschien mensen die zeggen, nou, ik zou wel graag hebben dat je daar heel erg scherp op zou letten. Ja, hier zit iemand die knikt van ja, u kunt nog weg. Ja, het basisidee van Hayek was dat de markt eigenlijk beschouwd moet worden als een complex informatieverwerkend systeem. En de kern van die opvatting is dat geen enkele deelnemer aan dat complexe informatieverwerkende systeem beschikt over alle informatie die daadwerkelijk in dat systeem verwerkt is. En dat heeft natuurlijk, dat idee heeft in principe heel verstrekkende consequenties. Maar laten we eerst eens kijken wat dat systeem eigenlijk precies doet. Want de mop van die markt is eigenlijk dat die de prijs bepaalt. En nu is de theorie dat als je niet komt tot juiste prijsvorming, dat eigenlijk een economie niet kan functioneren. Als je niet weet wat goederen daadwerkelijk waard zijn, dan kan je eigenlijk geen economie runnen. Al zijn er, zoals u eigenlijk er even over denkt, natuurlijk tal van goederen waarvan je afvraagt of ze wel precies waard zijn wat er in de markt voor betaald wordt. Ik wil daar nou geen praktische voorbeelden van geven, maar ik zou u er tientallen, zo niet honderden kunnen opnoemen als ik er even voor zou gaan zitten. Maar ja, er zijn geen stoelen meer, dus dat gaan we nou maar niet doen. Dus ook dit is betrekkelijk, maar in algemene zin kan dat idee als juist
beschouwd worden. Dat betekent in de politieke praktijk dat een planeconomie in feite niet tot de mogelijkheden behoort. Het is immers zo dat de planners, ik weet niet precies hoe je dat moet formuleren in dit geval, maar degene die de plannen maken, nooit beschikken over alle informatie die in principe in het systeem voorhanden is. Ze hebben maar een beperkt deel van de informatie, daarover kunnen zij beschikken. En dat betekent dat hun plannenmakerij in het algemeen dus ook niet zal kloppen. En we weten dat dat in grote trekken wel juist is. En als het niet klopt, nietwaar, dan zijn de plannenmakers nogal eens geneigd om dan maar de werkelijkheid aan hun plannen aan te passen. En mocht er tegenwerking zijn, dan kunnen we altijd dwang uitoefenen op diegenen die niet in eerste instantie vrijwillig daarmee willen samenwerken. En dat betekent de volgende stap, dat in feite het socialisme en het communisme, die een planeconomie bepleiten, dat die in feite vrijheidsbedreigend zijn. He, dat als die planners helemaal aan het werk gaan, dat je een goede kans loopt dat dwang en geweld, dwang en dictatuur, het resultaat van hun activiteiten uiteindelijk zal zijn. En ook daar zit wel wat in. Over die materie heeft hij in de vroege jaren 40 een boek geschreven, verreweg zijn beroemdste boek, met een sprekende titel, zo sprekend dat u de rest eigenlijk helemaal niet meer hoeft te lezen, namelijk Road to Serfdom. De weg naar de slavernij, in feite. Je hebt boeken die zo'n fantastische titel hebben, dat eigenlijk het boek daardoor vanzelf overbodig geworden is. U kunt er zo wel een paar verzinnen. En als je dan denkt, nou ja, inderdaad, zo zit het. Dan hoeft u het boek niet meer te lezen. En dat geldt voor Road to Serfdom in grote trekken. Ook het is bovendien, dat is nog wel nuttig te weten, het is samengevat door de Reader's Digest. En ja, bestaat dat eigenlijk nog, de Reader's Digest? Ja? Ja, ik moet hier onvermijdelijkerwijs, dat kan er ook uitgeknipt worden, een anekdote vertellen. Dat ik had dus een vriendin en die familie had mij ondergebracht in een logeerkamer. En daar stonden alle Reader's Digesten van tussen 1946 en 1960 of zo. En na enig kijken in die Reader's Digest werd mij duidelijk dat in elke Reader's Digest één of meerdere wereldberoemde romans zeer kort en pregnant werden samengevat. En die heb ik allemaal gelezen. Waardoor ik nog jaren door de wereld kon als iemand die zeer belezen was in de wereldliteratuur. Dat had ik gewoon te danken aan de Reader's Digest. En later dacht ik, als ik dan een roman uit de wereldliteratuur las, dacht ik altijd van god, dat zou best een beetje samengevat kunnen worden. He? Ja, het is wel wat aan de langdradige kant allemaal. He? Ik bedoel, ja, het Oude Testament zou eigenlijk prima kunnen worden samengevat door de Reader's Digest. He? Met een YouTube-filmpje erbij. Dan weet je wel uit welke hoek de wind waait eigenlijk. Ja, het was voor mij, dus u denkt zeker dat ik tegen de Reader's Digest was, maar het kwam mij toen bijzonder goed uit om eigenlijk op een relatief zeer efficiënte wijze kennis te maken met de wereldliteratuur. Dat boek zo'n enorm succes was in de Verenigde Staten geeft alweer aan hoezeer je in de Verenigde Staten de interventionistische moderne overheid op allerlei weerstand was gestuurd. Want het is begin jaren 40 nadat ze de New Deal jaren achter de rug hadden. Die kritiek natuurlijk van Hayek op de planeconomie die is volkomen terecht. Er is geen spel tussen te krijgen en het grootste experiment wat we op dit terrein beleefd hebben, de Sovjet-Unie, die is eigenlijk geïmplodeerd doordat het systeem totaal niet werkte. Dat anders kun je het niet samenvatten. Het is op zichzelf een hoogst interessant experiment. We hebben het geprobeerd en het werkt niet. Dat is een beetje zielig voor de Russische bevolking. Ja, dat die daar tientallen jaren het slachtoffer geweest zijn van dit ongelukkige experiment. Maar wij weten, dat hoef je niet meer te proberen, dat experiment te herhalen. Aan de andere kant is deze kritiek natuurlijk systematisch gebruikt om ook de sociaaldemocratie in West-Europa af te schilderen als vrijheidsbedreigend en nou ja, alles wat je daarvan zou kunnen zeggen. En dat is natuurlijk
volkomen onterechte kritiek. Want in West-Europa is de markt simpelweg intact gebleven en is een gemengde economie tot ontwikkeling gekomen, waarbij de overheid bepaalde taken verricht enerzijds en de markt andere taken verricht die de overheid beter niet zou kunnen verrichten. Je kunt, daar kun je allerlei voorstellingen van maken. Dus in die zin is die kritiek van Hayek, althans zoals verwoord door veel van zijn ultraconservatieve aanhangers, is die kritiek niet terecht. Hayek zelf overigens, daar hoor je eigenlijk bar weinig over. Maar Hayek zelf heeft altijd gezegd, ik ben helemaal geen conservatief. Ik ben een liberaal. Ik ben helemaal geen tegenstander van de verzorgingsstaat, een systeem van sociale verzekeringen, daar heb ik geen enkel bezwaar tegen. Mits in principe in grote trekken de markt maar in stand blijft, nietwaar, als het sturende beginsel van de economie. En ach, daar kun je zonder al te grote problemen kun je daarmee akkoord gaan. Reagan en Thatcher plachten te pas en te onpas naar Hayek te verwijzen. Ik moet u zeggen dat ik zeker ten aanzien van Reagan de diepste aarzelingen heb bij de bevestiging dat hij het ook daadwerkelijk heeft gelezen. Ik vermoed eerlijk gezegd dat hij er wel eens naar gekeken heeft van een zekere afstand. En toen gedacht heeft, daar staat de hele waarheid compleet in. Hetzelfde wat veel mensen met de Bijbel hebben, zal ik maar zeggen. Maar dat hij geen idee had van wat erin stond. Dat zal ook blijken uit het beleid wat hij gevoerd heeft. Want dat heeft eigenlijk met het neoliberalisme in allerlei opzichten frappant weinig te maken. Raken wij aan Milton Friedman, eigenlijk de meest prominente vertegenwoordiger van die Chicago School. Ooit in zijn jonge jaren een aanhanger van Keynes, maar in de loop van de jaren 50 was hij steeds meer gaan twijfelen aan met name dat idee van de macro-economische vraagsturing, waar in feite dat hele idee, die hele theorie van Keynes op rust. Want zei hij, die vraagsturing door het stimuleren van de economie als het slecht gaat, dat kan wel even een tijdelijk effect hebben, maar op de lange termijn zijn de effecten eigenlijk negatief. In de zin dat daardoor te veel geld in die economie wordt gepompt en dat leidt tot inflatoren effecten. En uiteindelijk groeit het er ook niet door, dus we krijgen een hele eigenaardige combinatie van dysfunctionele effecten, namelijk aan de ene kant inflatie en aan de andere kant afwezigheid van groei. Hoe kunnen we dat het beste benoemen? Stagflatie. En dat was nou net wat zich in de jaren 70 voordeed. Eigenlijk gaf Friedman dus de schuld van de problemen van de jaren 70 aan de ideeën van Keynes. Naar mijn idee in het geheel niet terecht, maar mij ontbreekt nu de tijd en de ruimte om uit te leggen waarom dat het geval is. Misschien wel in het bijzonder, dat moet u steeds vasthouden, omdat heel veel van die theorieën en filosofietjes eigenlijk met de werkelijkheid bar weinig te maken hadden. Het idee van Friedman was eigenlijk, daardoor is hij beroemd geworden als econoom, dat de inflatie niet werd veroorzaakt door die stijgende lonen, zoals ik u op de mouw heb gespeld vorige keer, geloof ik. Maar dat inflatie wordt veroorzaakt doordat de geldhoeveelheid sneller groeit dan de economie zelf. Dat is de oorzaak van de inflatie. En de allerbeste manier om de economie te managen, voor zover dat überhaupt noodzakelijk is, is de geldhoeveelheid op de juiste wijze te laten meegroeien met de economische groei. En die hele theorie, dat noemen we het monetarisme. Die twee dingen moeten met elkaar in evenwicht zijn. Een fantastisch idee, waarvan u nu al misschien denkt, ja, ik heb dat altijd al gedacht, dat dat zo zou moeten zijn. Daar zit eigenlijk maar één haak aan, maar dat is ook wel een heel erg grote haak. En dat is dat we niet precies weten wat de geldhoeveelheid is. En daar heeft u nooit zo over nagedacht. U denkt dat geld, dat is wat u nu in de portemonnee heeft zitten. Dat is geld. Hè? Misschien dat de enkeling nog zo clever is om dat bedrag wat hij van de Giro heeft, om dat ook geld te noemen. Maar dan zit je al met een probleem. Hè? Mijn zoon vroeg nog eens, pap, wat is dat giraal geld? Ja, wat is dat eigenlijk? Ja, het is een heel ingewikkeld complex van beloftes die we aan elkaar gedaan hebben en zo, maar stel voor dat u maakt een overschrijving van de Giro en u krijgt twee dagen later een briefje en u, daarin zeggen ze, u had niks op de rekening staan, het is verdwenen. En u zegt, ja, dat is helemaal niet waar, want er stond 100.000 euro op en
Ja, we weten van niks. Ja, bewijs het maar eens. Hè. Bewijs maar eens dat u dat had. Want wij hebben alle computers nagespeurd, maar het is nergens te, hoezo dat u een papiertje thuis heeft gekregen. We maken wel eens meer een vergissingtje. Ja, wat doet u dan eigenlijk precies? En als u nog iets meer van economie zou weten, zou u weten dat er allerlei dingen zijn waarvan we eigenlijk niet zeker weten of het geld is, ja of nee. Die zijn onder sommige omstandigheden is het geld en onder andere omstandigheden misschien wel niet. En zodoende is het monetarisme eigenlijk in zijn elegante simpelheid een volkomen mislukt idee geweest. Ook het manipuleren, dat is wel gewerkt met het monetarisme in de vroege jaren 80 her en der, maar daar is eigenlijk allemaal niets van terechtgekomen. Dat maakte natuurlijk voor Milton Friedman zelf eigenlijk helemaal niks uit. Hè? Juist omdat hij meer een filosoof was dan dat hij eigenlijk een econoom was, zeker in zijn propagandistische incarnatie. Friedman was een libertarian. Je vindt dat nu nog wel in de Amerikaanse politiek. In Amerika is dat een heel populair. Ron Paul is zo'n voorbeeld. Ja, is verder compleet geschift, maar het is ook een libertarian. Ja, u weet, ik word steeds terecht gewezen dat je die kandidaten niet compleet geschift mag noemen. Maar ik zou zeggen, raadpleegt u de website van Ron Paul eens even. Dan zult u niet kunnen beheersen, u roept uit, wat heeft die verrossen toch altijd gelijk? Ron Paul leidt namelijk in vrij ernstige mate aan paranoia. Een ziekte waar heel veel politici, zoals u weet, in toenemende mate aan lijden. Ik weet niet of u nog die ontzettend leuke opname heeft gezien van onze vriend Santorum, die uitlegt hoe het met de Nederlandse gezondheidszorg gesteld is. He? Zou iedereen even, die boven de 65 is, even zijn vinger op willen steken hier? Ja, het is duidelijk dat onze overheid zijn werk in onvoldoende mate gedaan heeft. Want mogen wij Santorum geloven, dan zijn 10% van alle overlijdensgevallen in Nederland betreffen bejaarden die zeer tegen hun zin van het leven worden beroofd. Ja, terwijl u bent al zo vief dat u op zo'n ongelukkige avond naar zo'n college bent gegaan. He? Ik weet niet wat Santorum daarvan zou denken. Ja, en dan mag je dus niet zeggen dat die man knettergek is. Want dat is natuurlijk het probleem. Gelooft hij die lulkoek of gelooft hij het niet? Dat is altijd het probleem bij dit soort van politici. Geloven ze het zelf? En ik ben toch geneigd in het geval van Santorum te denken, hij gelooft het. U gelooft niet dat hij het gelooft? Tja, nou misschien heeft u gelijk, dat is dan voor zijn gezin is dat een meevallertje. Maar dat maakt de zaak alleen nog maar erger. Hè? Namelijk dat hij een volstrekt halfgare leugen vertelt uit politieke overwegingen. Wat is er droeviger dan dat? Ja, er is nog een bewijs, of althans er wordt door de marktfetischisten of marktfundamentalisten nog een bewijs aangevoerd voor de efficiëntie van dat marktapparaat, maar ik moet nu even u een kuchtijd geven, want ik moest mij aan een half uur houden nu. Dus, gaat uw gang. Ja, misschien moet die Santorum hier toch eens aan het werk, hè? Wat een gekeur. Nou, dat lijkt me wel weer voldoende, eerlijk gezegd. Als ik uw aandacht weer mag. Ja, je ziet hoe gemakkelijk je dan met elkaar toch in gesprek raakt. Hè? Dat er zijn al mensen bij die denken van ja, waar is het? Ik zat net zo gezellig te praten. Kan dat niet wat langer gerekt worden? Nou, ja, wat zou je nog voor verschijnsel kunnen aanvoeren ten bewijze van de efficiëntie van markten in dit bijzondere geval, maar dan misschien ook wel in algemene zin. En dat betreft eigenlijk de aandelenmarkt, een specifiek soort van markt, maar desalniettemin. Wat wordt er altijd over Wall Street gezegd? Je kunt hetzelfde over de AEX zeggen natuurlijk, omdat die in allerlei opzichten Wall Street pleegt te volgen, vaak ook als er geen enkele goede reden voor is, maar daar kunnen we nu ook niet op ingaan. Wat wordt er over Wall Street gezegd? You can't beat the market. Dat wil zeggen, wat je ook doet,
op de lange termijn ben je niet in staat om betere resultaten te boeken dan de markt als geheel boekt. Het is een ondoorgrondelijke en feitenarbitraire beweging, die van de koersen. En waar wordt dat het beste door gesymboliseerd? Door het bekende verhaal, wat daadwerkelijk ook zich heeft afgespeeld, van de chimpansees en de darts. He, u drukt alle aandelen, die drukt u op een groot vel papier. En dan laat u chimpansees, nadat ze een grote hoeveelheid met alcohol bewerkte bananen hebben gegeten, laat u met darts op die papieren gooien. Ik doe die alcohol er nog even bij om het zo arbitrair mogelijk te maken. Hè? Dat niet misschien een chimpansee erbij zit dat die denkt van, ik gooi het net precies op dat appeltje, want dat lijkt me ook wel wat. Nee, zo is het dus niet geweest. En wat blijkt dan? In feite, de koersen die door de dartswerpende chimpansees zijn geselecteerd, die doen het in principe niet beter of slechter dan de koersen die door prominente beursdeskundigen zijn geselecteerd. Waaruit u een heel belangrijke conclusie kunt trekken. Ik weet niet hoeveel beleggers er hier aanwezig zijn. Waarschijnlijk niet zo verschrikkelijk veel. Ja, ik weet niet of dat waar is, maar ik ga het ook niet vragen. Als u professioneel advies krijgt, beleggingsadvies krijgt, waarvoor u moet betalen, dan wordt u opgelicht. U kunt veel beter een aap kopen. Als u zichzelf niet vertrouwt. Hè? Want die kan het ook. En die kost, nou ja, misschien wat van die bananen dan, maar in principe kost die minder dan een beursgoeroe. Beursgoeroes, beleggingsdeskundigen, mensen die columns schrijven over beleggingen, waar het heen moet, dat zijn zonder uitzondering, zijn dat oplichters. Omdat in feite verreweg de beste manier van beleggen is het zogenaamde index fund. Dat wil zeggen een portefeuille die precies reflecteert wat er op de beurs al zo verhandeld wordt. Het is namelijk zo dat als aandelen het een tijdje goed doen, laten we zeggen 5 jaar, dat ze ongetwijfeld daarna het 5 jaar wat minder doen. Er is altijd een regression naar to the middle. Een, hoe moet je dat zeggen, regressie naar een gemiddelde. Dat wil zeggen, en dan gaan we uit natuurlijk van de klassieke beursbewegingen zoals die zich dagelijks voordoen. He, waar u misschien dagelijks kijkt u even naar de koersen om te zien hoe de stukjes het hebben gedaan. Dat kunt u beter ook niet doen trouwens. Want ja, u ziet, het gaat een beetje omhoog, het gaat een beetje omlaag en daar zit geen enkel systeem in. Dat is, it's a random walk, zoals het ook wel is genoemd, die beurs. En zou dat nou niet betekenen, dachten de theoretici, dat het hier gaat om in feite een perfecte, optimaal functionerende markt. Want hoe het ook mogen zijn, het is niet mogelijk om zoveel informatie te verzamelen dat u het beter kan doen dan die markt. Al die informatie is kennelijk al verwerkt in die markt. Dat is het idee. En als dat nou zo is, dachten theoretische economen, zou je dan niet van de hele economie een soort modelletje kunnen maken? Zou de hele economie niet gevat kunnen worden in een soort mathematische constructie waar sprake is van een soort elegant, mathematisch verantwoord, permanent aanwezig evenwicht? Ja, dat kan. En dat hebben ze ook gedaan. En dat is enorm overtuigend en prachtig. Maar dat is een model. Dat heeft dus met de werkelijkheid van de economie, heeft dat verbazingwekkend weinig te maken. Maar je kunt zo'n model kun je ontwerpen. Je kunt allerlei modellen ontwerpen. U weet, ons Centraal Planbureau werkt ook met een model. En daar gaan dan honderden variabelen in. Maar het probleem van de werkelijkheid is dat er meer dan honderden variabelen zijn. De werkelijkheid is altijd oneindig veel complexer dan enige vorm van model zou kunnen zijn. En ten aanzien van Wall Street, als u daar nou eens even over nadenkt, bent u al misschien tot de conclusie gekomen, klopt dat eigenlijk wel, dat de aandelenbeurs, dat een perfect werkend mechaniek is? Is dat nou wel zo? Ja, meestal is dat zo. Al die bewegingen die u elke dag over in de krant leest en die tegenwoordig ook in het journaal worden gemeld. En dat is overigens tussen haakjes, is dat een heel kenmerkend verschijnsel. Wat opgekomen is in de vroege jaren 80.
en wat nog lang niet verdwenen is. Want het is heel gek, de ouderen moeten dat zich nog herinneren, maar voor 1980 was niemand bij het journaal of in de krant bijzonder geïnteresseerd in de aandelenkoersen. Dat was iets voor een kleine groep van geestelijk gestoorden hield zich daarmee bezig. Je kon je dan ook op het Financieel Dagblad abonneren als je het per se weten wilde, maar normaal gesproken hadden we daar geen aandacht voor. En het is heel klassiek voor die oriëntatie in de richting van het neoliberalisme, dat hele, laten we zeggen, economische feticisme waar wij ons aan hebben overgegeven, dat we nu plotseling enorm zijn geïnteresseerd in wat er niet alleen in Nederland, maar wereldwijd aan de aandelenbeurzen aan de gang is. Want als ik tegen u zeg, de Nikkei-index, dan veert u op. Hè? Ja, u weet precies waar de Nikkei staat op dit moment. Hè? Dat houdt u scherp bij. En de Hang Seng, u weet er alles van. En de FTSE en de hele bliksemse boel. Het wordt allemaal gemeld in onze krant alsof het de geopenbaarde wijsheid is. Alsof we daaruit kunnen opmaken hoe het feitelijk met de wereld gesteld is. Terwijl ja, gezien die rendenbeweging heeft dat eigenlijk bar weinig zin. Maar er zijn momenten, zullen ze nog zien, er zijn momenten dat eigenlijk die beurs zich helemaal niet houdt aan die random walk. Die random walk van de beurs, een beetje omhoog en een beetje naar beneden, soms een klein beetje meer omhoog en een klein beetje meer naar beneden, die valt precies in wat heet de bell curve, als u dat iets zegt, dat kunnen we ook wel noemen de Gausskrom. Eigenlijk zijn alle verdelingen van dingen, van grote en kleine dingen, beantwoorden aan de zogenaamde bell curve. He, dus die is, ja, daarom heet die zo, het is net een bel. Hè? Zo loopt die, de Gausscurve. Dus neem nou bijvoorbeeld de lengte van de mannen in Nederland. Er zijn in Nederland enkele honderden heel erg kleine mannetjes. Die zitten helemaal links van de belcurve. Het gemiddelde is in Nederland tegenwoordig 1,86 meter voor de Nederlandse man. Dat is de langste man op aarde. Ja, ik vertel het u maar even bij. Een groot nationaal succes. Dat is ook een van de redenen om alle vreemdelingen te weren. Want die zijn namelijk in het algemeen gemiddeld een stuk kleiner. Dus dat drukt het gemiddelde. We kunnen ze ook niet naturaliseren. Dat is wel een handige strategie natuurlijk. Dat ze wel het klotenwerk doen, maar we maken er geen Nederlanders van. Want dan tellen ze niet mee in de statistiek. Nou, dus het gemiddelde is 1,86 en dan ziet u dan het aantal mensen wat 2,20 meter is, begrijpt u, dat is ook weer betrekkelijk klein en zo vormt zich die bell curve. De beursbewegingen onder normale omstandigheden voldoen aan de bell curve. We zullen ook zien dat risico-evaluaties door financiële instellingen in het algemeen werken met die bell curve. Maar, dat is het eigenaardige van de beurs. Onder raadselachtige, nooit voorspelde omstandigheden kan de beurs ineens de gekste dingen doen. We zullen, als het een beetje meezit, over een kwartiertje zo'n raar incident beleven. En u weet ook wel dat de beurs bijvoorbeeld een decennium lang totaal ondergewaardeerd kan zijn. Dat kan ook. En de beurs kan ook jarenlang volstrekt overgewaardeerd zijn. Al zal misschien een echte marktfeticist zeggen, ja, dat zeg jij wel van Rossum, dat die overgewaardeerd is, een wonder gewaardeerd. Maar wie maakt het uit? Dat maakt de markt uit. Hè? En heb jij 1000 aandelen gekocht toen ze volgens jou ondergewaardeerd waren? Nee, dat heb ik niet gedaan. Omdat ik geen geld had. Maar, in de jaren 30 had u grote aandelenpakketten op kunnen kopen voor hele schappelijke prijzen. En als u aandelen heeft gekocht tussen 1995 en 2001, dan bent u een hoop kwijtgeraakt in de loop der jaren. Hè? Sterker nog, ik geloof dat aandelen sinds 1998 geen haar meer waard zijn geworden. Hè? Dus dat is 14 jaar geleden. Hè, dus daar ziet u aan dat die beurs zich niet altijd daaraan houdt. Dat is een beetje het idee dat in het algemeen bevinden we ons ergens binnen die belcurve, maar er kunnen zich incidenten voordoen op vaak totaal onverwachte momenten, waarbij die belcurve eigenlijk niet meer relevant is en enorme uitslagen geboekt worden.
Ja, eigenlijk kun je zeggen in algemene zin, want ik zei u, ze hebben ook een prachtig mathematisch model ontwikkeld voor hoe de hele economie eigenlijk een schitterend, verbijsterend, mooi evenwichtssysteem is. Onze hele economie is eigenlijk vanuit het oogpunt van de markten niet bijster efficiënt. Een economie bestaat natuurlijk ook niet uit één markt, maar uit een heleboel verschillende soorten van markten. En al die markten kennen wel een of ander, het aantal echte efficiënte markten. Ik heb er thuis over na zitten denken, ik wist het eigenlijk niet precies, maar ik dacht toen, DVD-spelers, dat is waarschijnlijk een vrij efficiënte markt. Je zoekt in de consumentengids op wat de beste is en dan zoek je in de krant op wat de goedkoopste is. En als dat dezelfde blijkt te zijn, wat vaak verrassenderwijs het geval is, dan ga je die kopen. Al zit daar natuurlijk ook alweer, ik weet niet of u zich dat gerealiseerd heeft, daar zit ook alweer marktverstoring in. Want wie zegt u dat die consumentengids, dat die gelijk heeft, dat er geen oplichters zijn? Die betaald worden door de producent van het door hen geselecteerde DVD-spelertje. Nou doet het er tegenwoordig niets meer toe natuurlijk. Omdat u, als u twee handdoeken koopt, krijgt u een DVD-speler cadeau. Ja, je zult toch maar tot de eerste, tot de early adopters hebben behoord en duizenden euro's voor zo'n ding hebben betaald. En zo is het ook met de cd-spelers gegaan. Hoewel ik nooit iets van dat cadeausysteem heb begrepen. Misschien dat iemand mij dat straks achteraf kan uitleggen. Je gaat benzine tanken, nou, je doet er 80 liter diesel in, zal ik nou maar even zeggen, dan krijg je een handdoek cadeau. Waarom? Is dat om je handen af te vegen of in te wenen als je niet ver genoeg ermee kunt rijden? Of wat is de relatie tussen die handdoek aan de ene kant en 80 liter diesel aan de andere kant? Ik heb veel liever dat, ik weet niet wat is een handdoek waard zo, wat denkt u? Laten we die nou eens op 2,5 euro zetten. Ik heb veel liever dat die 80 liter diesel 2,5 euro goedkoper is. Dan kan ik weer 2 litertjes diesel extra nemen. En zo krijg je in Nederland bij allerlei dingen die u aanschaft, krijgt u iets cadeau wat er niets mee te maken heeft. En als je dan zegt, ja, dat wil ik helemaal niet hebben, trek het maar van de prijs af, dan kan dat niet. Ja, er staat wel bij, vaak bij marktwaarde 2,50 euro. Dan voel jij al aan je water aan dat ze dat voor 3 eurocenten gekocht hebben. Omdat het in elkaar genaaid is door tuberculose kinderen in Oost-Pakistan. Maar het blijft een hele rare gewoonte. Om iemand iets cadeau te geven wat hij helemaal niet hebben wil. En wat niets te maken heeft met de aankoop die hij eerder heeft verricht om dat cadeau te krijgen. Al heb ik iemand gekend, zalige nagedachtenis, die 80 liter diesel ging tanken om dan een handdoek cadeau te krijgen. Die heb ik gekend. Ja. De hele tuin vol staan met duizenden liters diesel. Dat zijn allemaal van zulke. Ja, wat voor soort van marktverstoring doet zich al zo voor in onze economie? Je hebt markten die door een monopolie worden gedomineerd. Neem nou bijvoorbeeld de Nederlandse spoorwegmarkt. Ja, ik weet niet of ik er vorige week ook al over heb gehad, maar we beweren dat het een markt is. Maar er is in feite sprake van een monopolie, want u kunt helemaal niet kiezen tussen andere marktaanbieders. En je hebt ook markten, dat zijn oligopolies. Daar word je ook opgelicht waar je bij staat, maar dan weet je het vaak niet. Oligopolies zijn te vergelijken met kartelafspraken. De Nederlandse economie is jarenlang de sterkst gekarteliseerde economie in heel West-Europa. Nu hebben we er wat aan gedaan en we hebben zo'n mededingingsautoriteit en die moet voortdurend aan de bel trekken. Want anders is er geen sprake in feite van een enigszins redelijk functionerende markt. Het is ook hier, neem bijvoorbeeld de Nederlandse huizenmarkt. Is dat een markt? Ja, we zeggen dat het een markt is. En u weet, het belangrijkste principe van de huizenmarkt is locatie, locatie, locatie. Maar functioneert die markt op een efficiënte wijze, zodat optimale prijsvorming tot stand komt? Nou, daar hoeven we het vanavond niet over te hebben, want daar is geen sprake. Nu al helemaal niet. Maar onder normale omstandigheden eigenlijk ook helemaal niet. Omdat die markt permanent verstoord wordt door allerlei
perverse impulsen die van allerlei kanten komen. Dus ja, markten, vrijwel alle markten zijn in feite niet efficiënt en zijn niet gebaseerd op die optimale verwerking van alle denkbare informatie enzovoort. U denkt misschien dat ondernemers, niet waar, de dynamische kern van het kapitalisme, dat die enorm geïnteresseerd zijn in vrije markten. Dat is een ingrijpende misvatting. Ondernemers zijn falikant tegen vrije markten. Dat is ook de reden dat ze met elkaar kartelafspraken maken. Meestal zijn kartelafspraken gebaseerd op een vrij simpel principe, dat de minst efficiënte producent maakt nog winst, en daar op basis daarvan wordt het prijsniveau bepaald. Ik zou maar zeggen, de Amerikaanse auto-industrie was traditioneel het grootste kartel ter wereld. De prijsafspraken waren zodanig dat Chrysler altijd de minst efficiënte producent geweest nog net winst kon maken. Met als gevolg dat General Motors eigenlijk een vergunning kreeg om geld te drukken. He, want die werkte veel en veel, nou ja, tot ergens in de jaren 70, toen ze de zaak hebben laten sloffen. Maar die werkte in principe veel efficiënter. Dat is ook dezelfde manier waarop de Nederlandse, regelmatig blijkt plotseling dat de Nederlandse producenten van een of andere wonderlijk goed afspraken met elkaar hebben gemaakt over de prijs die ze aan de consumenten gaan rekenen. Dat zijn kartels. En daar moet je steeds weer op beducht zijn, want ondernemers zijn gericht op winstmaximalisatie. En wat is de beste manier om de winst te maximaliseren? Dat is om de markt te saboteren. Vandaar, ondernemers zijn niet voor de markt. Dat zeggen ze wel, maar dat bedoelen ze helemaal niet. Ondernemers zijn falikante tegenstanders van de markt. Behalve als ze op een of andere manier hun concurrenten daarmee zouden kunnen hinderen. Dan zijn ze er vanzelfsprekend voorstanders van. Ja, wat zijn markten in de werkelijkheid? Markten zijn hele complexe, historisch gegroeide instituties. Laat ik nog even terugkeren naar die Nederlandse woningmarkt. Die zit enorm complex in elkaar, vol met perverse impulsen. En hoe komt dat? Daar zult u van opkijken. Maar een van de hoofdredenen is het tekort aan woningen na de Tweede Wereldoorlog. Dat heeft geleid tot allerlei maatregelen op het punt van huur en koop. En eigenlijk hebben we nooit een eind gemaakt aan al die maatregelen. Terwijl de Tweede Wereldoorlog, zoals u weet, alweer enige tijd geleden is. Misschien is het wachten op de volgende wereldoorlog, waardoor we dan in ieder geval volledig voorbereid ten aanzien van het woningtekort aan de postoorlogfase kunnen beginnen. Ja, de economen, of althans sommige economen, zijn erop gaan wijzen in de afgelopen jaren dat eigenlijk die aannames van de economen, en met name van de mathematische economen, eigenlijk vrijwel niets te maken hadden met de maatschappelijke en economische werkelijkheid. En ik zal u op dat terrein één naam noemen, dat heet behavioral economics. De studie van het daadwerkelijke economische gedrag. Niet van wat Milton Friedman dacht dat mensen zouden doen, of Hayek of Mark Rutte of al die andere koekenbakkers die zich met dat vraagstuk helemaal niet wensen bezig te houden, omdat het ze meestal slecht uitkomt. Maar wat doen wij echt als het gaat om economisch handelen? En daar kan ik u die ene naam dan noemen. Daniel Kahneman heet die man. Die heeft kort geleden ook een alleraardigst boek gepubliceerd. Dat heet Thinking Fast and Slow. Ik kan u ook nog erbij vertellen, hij heeft ook de Nobelprijs voor de economie gewonnen. Ik geloof in 2002, maar wil ik nou even van af zijn. En hij heeft samen met zijn compaan Tversky, die overigens ongelukkigerwijs al was overleden toen Kahneman de Nobelprijs kreeg. U weet, ik heb het hier al eerder gezegd, het is een hoogst onrechtvaardige zaak, dat als je dood bent kun je nooit meer een Nobelprijs krijgen. Dus als ze nou maar lang genoeg treuzelen, al heb je het geheim van het universum ontrafeld, je hebt het Higgs-boson gevonden, maar ze zitten daar maar te treuzelen en te pitten daar in Oslo, dan gaat u, of u komt onder de fiets, of onder de auto of de bus, u was zo in de wolk omdat u de Higgs-boson had ontdekt, dat u onder de bus loopt in Genève, dan krijgt u dus niet de Nobelprijs.
Of zegt u van ja, het is niet anders, maakt niet uit. U zou natuurlijk ook kunnen zeggen, en dat kan ik van heel belangrijk, het maakt geen bal uit, die Nobelprijs. U weet, dat is een hoogst onrechtvaardige zaak. En allerlei mensen die hem hadden moeten krijgen, hebben hem nooit gekregen. Notoren oprichters hebben hem wel gekregen. Voor historici bestaat geen Nobelprijs. Ik bedoel, dat is toch wel, ja. Dus wat je ook doet, hè, kunt je de benen uit het lijf lopen. Je kunt 125 worden, maar het zal je nooit geworden. Ja, die Kahneman en die Tversky en allerlei anderen, want dit is een zich snel ontwikkelend gebied van economische onderzoek, die hebben dus die behavioral economics ontwikkeld en laat ik u daaruit een aantal op zichzelf aansprekende punten voordragen. U had dat vermoeden ook al wel, maar dat die idiote aanname van de economen dat wij een homo economicus zijn, dat is natuurlijk onzin. Wij handelen niet rationeel economisch in de dagelijkse praktijk. Sterker nog, wij zijn, lees dat boek van Kahneman, eigenlijk onderhevig aan een hele reeks van structurele denkfouten die we telkens weer overnieuw maken en waardoor we eigenlijk heel weinig geneigd zijn om rationeel te handelen. Wij overschatten bijvoorbeeld de betekenis van onze persoonlijke ervaringen. U kent dat fenomeen wel. Ja, dan moet ik altijd die anekdote vertellen van een oud huisgenoot van mij, een rabiate VVD-stemmer. En dan zeiden we wel eens, Floor, daar moet je toch eens goed over nadenken. Dan zei hij, nee, dat is voor mij helemaal niet meer nodig, want mijn ouders wonen in Alphen aan de Rijn en er voor ons huis staat een lantaarnpaal en die doet het al jaren niet meer. En we hebben meerdere malen naar het stadhuis gebeld of daar nou eens iets aan gedaan kan worden, maar ze hebben er niks aan gedaan. En wie hebben de meerderheid in de gemeenteraad van Alphen aan de Rijn, althans toen, het speelt lang geleden, dat is de Partij van de Arbeid. Dus dan weet je zeker dat je een partij is waar je nooit op moet stemmen. Die zijn nog niet eens in staat om een lantaarnpaal in Alphen aan de Rijn te maken. Hè? En dan zei ik nog wel eens, Floor, heb je wel eens overwogen dat ze dat expres niet doen omdat jullie op de VVD stemmen? Dat was nooit binnen hem om in zijn hoofd opgekomen. Dus ik dacht van, je kunt rustig VVD blijven stemmen, maar doe dan zo'n PvdA-biljet achter het raam. Dan zul je zien. In no time brandt die zaak weer. Ja, we hebben allemaal last van het fenomeen dat we onze eigen ervaringen overschat, de betekenis daarvan. U gaat naar Italië, er overkomt u iets en dan zegt u, ja, zie je wel, alle Italianen zijn zus of zo. Daarbij al gaan vergeten dat er 60 miljoen Italianen zijn die hele verschillende gewoontes hebben en hele verschillende historische en culturele tradities. Wat wij ook allemaal doen is generaliseren op basis van zeer, zeer beperkte informatie. Dat doen we allemaal de hele dag. Dat is bijvoorbeeld, laat ik daar een praktisch aardig voorbeeld van geven. Twee keer per jaar wordt er in Nederland iemand doodgevonden die al 3 maanden dood in zijn appartementje ligt. En daar wordt altijd van, komt altijd op televisie natuurlijk, omdat het vaak ook wekenlang nogal gestonken heeft. En dat wordt er altijd gezegd, ja, dat is heel karakteristiek voor de moderne samenleving. Van het contact, we hebben geen contact meer met onze familieleden en met onze medeburgers. We zijn vereenzaamd en het is iets van hedonistisch individualisme. En nou ja, u kunt het artikeltje zelf eigenlijk wel in grote trekken schrijven. En dat is onderzocht. De overheid heeft ooit een commissie benoemd en die heeft het onderzocht. En het gaat om incidenten die er vroeger, toen we allemaal nog niet hedonistische individualisten waren, was het precies hetzelfde. Je hebt gewoon mensen die kip nog kraai hebben of zulke ongelofelijke klootzakken zijn dat niemand gaat kijken. Hè? Ja, dat moet je niet uitvlakken natuurlijk. Hè? Dat ze denken, wat een zegen dat we alweer maanden niet van oom Karel hebben gehoord. Hè? En ondertussen is hij bezig in een skelet te veranderen. Ja, uit alle onderzoek blijkt dat wij individueel geen enkel economisch benul hebben. Maar dan ook geen enkel. Daarom is het ook zeer de vraag of wij bijvoorbeeld door middel van referenda de bevolking moeten raadplegen over macro-economische vraagstukken. Ik kan niet laten even aan te stippen dat uit onderzoek blijkt,
Ik geloof dat ik het al eerder heb gedaan, maar herhaling kan juist in het onderwijs helemaal geen kwaad. 43% van de Nederlanders wil graag terug naar de gulden. Stel voor dat we daar een referendum over gaan houden. U voelt hem al aankomen. De propaganda van de terugkeer naar de gulden zal zo overtuigend zijn dat de meerderheid van de bevolking besluit dat we teruggaan naar de gulden. En daarmee, niet waar, zullen wij ons als volksgemeenschap, laat ik dat woord ook eens gebruiken, op lelijke wijze, kwalijke wijze in de voet schieten. Maar, ja, wat moet je daar nou van zeggen, van zulke domheid? Hè? Ja, en god, u zit mij vertrouwenwekkend aan te kijken en denkt van, ik weet er heel wat meer van. Het is nou dat de tijd mij ontbreekt, maar anders zou u bij een korte schriftelijke overhoring, ben ik bang, toch voor een heel belangrijk gedeelte door het ijs zakken. Ja, een klassiek punt op dit is dat je vaak hoort van met name neoliberalen, dat het veel beter zou zijn als we geen AOW hadden, maar als we zelf voor ons pensioen zouden sparen. Want zou het niet enorm voordelig zijn dat je dat wat je opgespaard hebt aan je kinderen kunt nalaten? Die daar vaak een hele leven op hebben zitten wachten. Terwijl die AOW die houdt op echt op het moment dat je doodgaat. En ze rekenen precies uit, mochten ze al iets te veel betaald hebben, dan moet dat gered. Het is een goed werkend systeem, maar er zit ook iets onmenselijks in natuurlijk. Ja, zou dat nou niet zo zijn? Zou het niet veel... Ja, op het eerste gezicht zeg je natuurlijk, oh, fantastisch idee. Natuurlijk gaan we daar zelf voor sparen. Maar wat blijkt uit onderzoek? Dat de meeste mensen pas rond hun 50ste zich gaan realiseren dat ze 65 gaan worden. Ja, je zou zeggen, je zou het ook moeten weten als je 20 bent, maar... Nee, ik weet niet of ze dan denken, nou ja, dat halen we toch niet. U weet, als je jong bent, denk je dat, hè, van het is onmogelijk dat ik 65 word. Je kunt je daar eigenlijk totaal niets bij voorstellen. Maar als u op uw 50ste voor uw pensioen begint te sparen... Nou, dat wordt honger lijden, wilt u nog een beetje, dan bent u dood door de honger, voordat u bij het pensioen bent eigenlijk. En wat stel je nou voor, we voeren dit in. Prachtige, en er wordt ook gezegd, ja geen gelul, die lui die dus op hun 50ste pas zijn begonnen, of die het helemaal geen bal aan gedaan hebben met het idee van, ach, komt tijd, komt raad. Misschien oom Karel, wie zal het zeggen. Die betalen we ook niks. Die komen dan misschien bellen of die kan gaan schreeuwen door de straat omdat ze bezig zijn om dood te gaan. Daar hebben we niets mee te maken. Nee, dat is natuurlijk niet zo. En wie gaat dan betalen voor de freeriders, voor degene die geen... U voelt het er wel aankomen. Ja, ook op dit punt moet je mensen een beetje betuttelen. Hè? Als je ze niet betuttelt, dan ontstaan de grootste praktische problemen. Nou, dan hebben we nog de kwestie van dat de meeste mensen een volstrekt onvoldoende risicoperceptie hebben. Dat wil zeggen, niet zozeer onvoldoende, ze hebben een volkomen verkeerde risicoperceptie. U bent bang voor, nou misschien u niet, dat weet ik niet, maar u bent bang voor terroristische aanslagen. Terwijl de kans dat u dat overkomt, die is verwaarloosbaar klein statistisch. Terwijl de normale dagelijkse risico's, die zeer aanzienlijk zijn. Ik wil daar nou niet te veel over doorzeuren. Ik heb het er vaak al over gehad. Mocht u zo'n moderne woning hebben zonder trapleuning, laat nog morgenochtend een trapleuning installeren. Ik weet niet of u dat wist, maar duizenden mensen breken hun nek op hun eigen trap. Vooral als u nog, vergetend dat u ook alweer op jaren bent, met zo'n kopje koffie naar boven gaat zonder trapleuning. Ja, de hond begint onverwacht te blaffen. U denkt, wat is dat nou? En hele simpele samenloop van omstandigheden. Ik had u adviseren ook om geen hond te nemen. Ja, wij onderwaarderen dus de werkelijke risico's die we lopen. En wij overwaarderen de risico's die wij, nou ja, misschien wel lopen, maar die verwaarloosbaar gering in omvang zijn. Het is het bekende geval van de autorit naar Schiphol, die in feite meer risico met zich meebrengt dan de vlucht die u vervolgens gaat maken met een toestel zonder haarscheurtjes. De risicoperceptie. Wat bijvoorbeeld een heel merkwaardige menselijke eigenschap is, wij vinden het erger om iets te verliezen wat we hebben.
Dat ongenoegen wat daardoor ontstaat is groter dan het genoegen wat ontstaat doordat we iets erbij gewonnen hebben. Dat leidt met name op het punt van beleggingen tot perverse prikkels, zoals dat heet. We blijven eindeloos vasthouden aan aandeeltjes die wel gedaald zijn, maar we denken, nou ja, je kan niet weten, maar ja, ik ga ze niet verkopen voor minder dan waarvoor ik ze gekocht heb. Hè? En dan zijn ze tenslotte 0,1 cent waard en dan heeft u misschien spijt, maar dan is het in feite te laat. Sowieso, misschien moet ik het daar dan met deze korte observaties mee afsluiten, de kleine belegger. Ik zei u al, kijk niet dagelijks naar de koersen, dat moet u niet doen. Volgens Kahneman is het maximum is dat u één keer per maand kijkt. Houd ook zoveel mogelijk de aandeeltjes die u heeft. Want koop en verkoop, dat levert enorme verliezen op. Dan kom ik weer terug op de eigen pensioenvorming. In Amerika heb je de 401k-regeling, waardoor je fiscaal voordelig kunt sparen en beleggen ten behoeve van je eigen pensioen. Ze hebben overigens in Amerika ook AOW, maar je kunt dat aanvullen met eigen besparing op een fiscaal voordelige wijze. Uit alle onderzoek blijkt dat de mensen die zo'n regeling gebruiken, ja, dat klinkt kwetsend, niet goed bij hun hoofd zijn. Ze zijn nog steeds bezig om te kopen en te verkopen. Elke dag zitten ze achter hun pc'tje en zij denken, net als mijn oom Jan, dat zij goede beleggers zijn. Maar u bent als eenzame pc-belegger thuis, bent u altijd de klos. U belegt ook voornamelijk in aandelen waarvan u in de krant hebt gelezen. Nou, dat is fantastisch. Ja, het gaat zo ontzettend goed. Of omgekeerd, het gaat zo ontzettend slecht. Dus u bent alsmaar bezig om te verkopen wat de kudde ook verkoopt. Of te kopen wat de kudde ook koopt. Dat is een helemaal verkeerde strategie. Kortom, moeten wij het economisch handelen, moeten we vanuitgaan dat u een rationeel handelende partij bent in een groter, complex economisch geheel? Nee, daar kunnen we onmogelijk vanuitgaan. Nog een laatste puntje over de jaren 70. Wat enorm populair is geworden in de jaren 70, met name onder republikeinen in de Verenigde Staten. En dat was de zogenaamde Laffer Curve. Leffer, L-A-F-F-E-R. Arthur Leffer was ook een econoom uit die Chicago School. En die had een ontzettend leuk theorietje ontwikkeld. Die zei van ja, in Amerika is het belastingniveau eigenlijk te hoog. En als we dat nou verlagen tot een soort optimumpunt, dat kon je vinden door die Leffer curve te tekenen. Als we dat verlagen tot een soort optimumpunt, dan wordt daardoor door de belastingverlaging de economie zodanig gestimuleerd dat de opbrengsten van de belasting daarna hoger zijn dan ze waren toen het belastingniveau hoger was. Kunt u het volgen? Ja, ja, want u moet het wel kunnen volgen, want Reagan begreep het ook. En wat nog ernstiger was, hij geloofde het ook nog. U gelooft het niet, maar en terecht niet, want er klopt geen hout van. Maar Reagan geloofde dat het zo was. En alle republikeinen geloofden eigenlijk dat het zo was. Als je nou maar de belastingen zou verlagen, zou uiteindelijk de opbrengst van dat hele fiscale systeem die zou toenemen. Dat is uiteindelijk natuurlijk. Reagan heeft er jaren op gewacht tot het zover zou komen toen hij president was. En was eigenlijk nogal teleurgesteld dat dit sprookje niet in werkelijkheid is geworden. Allerlaatste vraag die we op dit punt nog moeten stellen is natuurlijk, was het nu zo dat neoliberalisme en dat de beleidsmakers die beweerden daarvan uit te gaan, dat die ook daadwerkelijk die denkbeelden van Hayek en Friedman hebben gerealiseerd? Eigenlijk niet. Ze rotzooiden maar wat aan, zoals beleidsmakers meestal maar wat aan rotzooien. Hè? Ja, wat doen politici? Die proberen toch eigenlijk de problemen uit te stellen tot na het weekend. En als de week daarmee prettig is afgesloten, dan zijn ze in het algemeen al ongelooflijk tevreden. Ik denk dat u het neoliberalisme het beste kunt zien als een legitimerend systeem. Dus om bepaalde dingen te doen, wordt het neoliberalisme als een theoretische legitimering opgevoerd. Van, zie je wel, zo zit het. Dus je kunt het beste dereguleren. Een gedereguleerde economie werkt beter. Een economie met lagere belastingen werkt beter. En op al die typische karakteristieken, een kleinere overheid is efficiënter dan een grote overheid. Op die punt, op die legitimerende punten, heeft het neoliberalisme een belangrijke rol gespeeld. Maar
we zullen straks zien dat in feite de beleidspraktijk van een verondersteld neoliberale president als Ronald Reagan eigenlijk met, nou ja, je kunt haast wel zeggen, strijdig was met de hele theorie van het neoliberalisme. Maar u kunt eerst nog weer een paar minuutjes gaan kuchen. Oh, daar. Nee. Ja, ik wou maar weer beginnen. Ik hoop dat... Je hebt toch de neiging om te denken dat sommige van die mensen die op inlooppas de zaal verlieten, dat die drie razendsnelle trekjes aan een sigaret hebben genomen buiten bij de voordeur en nu in looppas weer zijn teruggekeerd. Hè? Ja. Wat moet je daar maar zeggen? Beter mee ophouden. Nu moeten we een wat ander hoofdstuk starten. En dat is het hoofdstuk van de derivaten. Namelijk van de investeringsinstrumenten die een belangrijke rol hebben gespeeld, uiteindelijk zoals we zullen zien, door het misbruik wat ervan gemaakt is in die kredietcrisis. Derivaten zijn eigenlijk investeringsinstrumenten die hun waarde ontlenen aan een onderliggend goed. Die bestonden al heel lang, want opties bijvoorbeeld, een fenomeen wat al eeuwen bestaat in principe, opties zijn ook eigenlijk derivaten. Voor diegenen onder u die helemaal niet weten hoe dit soort van dingen in elkaar zit, zal ik toch even kort uitleggen wat een optie is. Een optie is een recht om een bepaald goed op een bepaalde tijd te kopen tegen een specifieke prijs.
U denkt misschien bij uzelf, wat heb dat nou voor zin? Maar dat is een methode waarmee allerlei economische risico's op voortreffelijke wijze kunnen worden afgedekt. Dit is overigens de koopoptie, is een call-optie, zo wordt dat genoemd. De verkoop is een put-optie, want je kunt natuurlijk ook afspreken dat je een bepaald goed op een bepaalde tijd tegen een bepaalde prijs mag verkopen. Dat kun je net zo goed voorstellen. Laten we even kijken naar zo'n call-optie, hoe dat zou kunnen werken. Stel voor, u bent graanhandelaar. En ja, u denkt, de graanprijs ontwikkelt zich uiterst volatiel. En met die klimaatopwarming, daar ben ik ook eigenlijk niet helemaal zeker van. Weet je wat? Ik sluit met een paar graanboeren een contract dat ik op een specifiek moment tegen een specifieke prijs de oogst van die boeren mag kopen. Dat is dus een call-optie. En dat kan enorm voordelig zijn, want stel voor dat tegen die tijd dat u de call-optie gaat effectueren, de graanprijs sky high geworden is. Dat zou kunnen. U heeft een beetje pech als het omgekeerde gebeurd is, maar ja, dat kunt u afmaken met die put-opties, maar dat op een moment wordt dat natuurlijk gelijk aan nul. Kortom, opties bestonden al heel lang, maar het grote probleem van opties was dat niemand wist wat een optie waard was, want er werd wel gehandeld in opties. Je hebt in Chicago een optiebeurs, om maar een praktisch voorbeeld te geven. Maar als je handelt in een bepaald goed, dan moet je wel weten wat het waard is. En niemand wist eigenlijk precies wat opties waard waren. Tot twee Amerikaanse mathematici, ook interessant, geen economen, maar mathematici, namelijk Scholes en Black. Die hebben een mathematische formule uitgewerkt waarmee je in feite alle vormen van derivaten kon prijzen. Die hebben daar ook voor de Nobelprijs gekregen. Al dacht ik dat dit weer zo'n pijnlijk geval was. Ja, dat er één dood was toen die de Nobelprijs werd verleend. Maar wie weet, er is onder u een deskundige die weet of nou Black dood was of Scholes dood was. Dat weet ik dus niet precies. Dan zie je aan dat je aantekeningen altijd op kleine puntjes dan toch even tekort schieten. Ja, nu was dus prijsbepaling van alle mogelijke derivaten was mogelijk. En dat heeft geleid tot een explosieve ontwikkeling van de derivatenhandel. In de loop van de jaren 70, 80, 90 en daarna. En daarvoor waren nog twee zaken noodzakelijk. Ja, komt u binnen. Toen ik straks die deur probeerde, zat hij op slot. Hoe heeft u dat? Of u heeft een hele sigaar gerookt buiten. Ja, je ziet dat je daar toch door wordt afgeleid door zoiets. Hè? Je bent toch geleid van, wat heeft u gedaan buiten? Maar goed, dat ga ik niet doen. Ja, explosieve ontwikkeling van de derivatenhandel. Dat was alleen weer mogelijk door twee andere ontwikkelingen. Die zich juist in deze jaren hebben voorgedaan. En waarzonder die hele ontwikkeling van de jaren 80, 90 en daarna nooit mogelijk zou zijn geweest. Want hoe ging vroeger de beurshandel? Nou, ik kan u wel zeggen, dat ging met een bejaarde ballpoint op de achterkant van een envelop. Dat kon best. En toen het nog op papier ging, liepen ze vaak ook eindeloos achter met het registreren van wat de handel had opgeleverd. Maar in deze jaren wordt de desktopcomputer geïntroduceerd. Hele sterke, grote desktopcomputers. Aanvankelijk veel sneller dan wat u thuis heeft. Tegenwoordig maakt het allemaal niks meer uit. En wie waren de ontwerpers van die derivaten die steeds complexer en complexer waren? Dat waren dus geen economen of juristen. Dat waren allemaal mathematici of natuurkundigen. Als ze net niet knap genoeg waren voor het academisch onderzoek, dan gingen ze naar de bank. De bankiers zelf begrepen er geen hout van. Als u over deze materie leest, zult u zien, u begrijpt er ook geen hout van. Dat is helemaal niet erg, want de bankiers zelf wisten niet, hadden werk geen idee hoe het in elkaar zat. Al dat werk werd gedaan door de zogenaamde quants. Eigenlijk de quantifiers, Q-U-A-N-T-S. Allemaal nogmaals mathematisch gescholden. U zult, als u die wereld een beetje bekijkt van enige afstand, zien dat praktisch alle big shots mathematisch geschoold waren. Misschien ook al wat aan economie hadden gedaan, maar in principe mathematisch geschoold waren. Of dat een voordeel is of een nadeel, dat is vers 2.
Wat ook noodzakelijk was natuurlijk bij al deze wonderlijke ontwikkelingen van deze decennia, dat was een behoorlijke risico-evaluatie. Hoe wist je zeker dat dat investeringsgoed ook zonder al te grote risico's zou kunnen worden ontwikkeld en verkocht? Daarvoor werd ook een methode ontwikkeld die ook eigenlijk uiteindelijk gebrekkig bleek te zijn. Om precies diezelfde reden die ik u daar straks ten aanzien van die belcurve heb geschetst. Want het risico-evaluatie was ook gebaseerd op de mogelijkheden binnen de belcurve. Op het idee dat plotselinge grote verrassende afwijkingen zich niet zouden kunnen voordoen. Die risico-evaluatie was bovendien gebaseerd op relatief korte tijdsperiodes. Zeg maar net precies de tijd dat het aan de beurs eigenlijk allemaal erg goed was gegaan en geen rekening houdend met de mogelijkheid dat het aan beurzen voor betrekkelijk lange periodes ongelooflijk slecht zou kunnen gaan. Denkt u aan de beurzen tussen 1929 en de vroege jaren 60, dat die zaak eigenlijk min of meer stil heeft gelegen. Ja, u kunt nog, als u nog grootouders heeft, kunt u tegen ze zeggen, waarom heb je niet wat gekocht in die tijd, want je zou er slapende rijk mee zijn geworden, uiteindelijk. Eind jaren 80 werden, en begin jaren 90 werden heel nieuwe investeringsinstrumenten ontwikkeld, allemaal gebaseerd op die derivatenconstructie. En de eerste was de zogenaamde CDO. Wat is een CDO? Daar leest u voortdurend wat over. Dat is een collateralized debt obligation. En eigenlijk zijn die CDO's een soort van obligaties die als onderpand, collateral, gewoon het Engelse woord voor onderpand, een grote hoeveelheid hypotheken hebben. Dat kunnen wel honderden verschillende hypotheken zijn. Waardoor in principe het risico beperkt is. Want als de aantallen groot zijn, is de kans dat sommige mensen niet de hypotheek uiteindelijk niet kunnen betalen, die is betrekkelijk klein. Waar ze ook vrij kort daarna al mee kwamen, is met de tranchering van zo'n CDO. Dat wil zeggen, die CDO werd gesplitst in verschillende lagen. En je had een onderste laag, daarbij waren de risico's relatief hoog, maar kreeg u veel rente. En je had een bovenste laag, daarbij waren de risico's verwaarloosbaar klein, maar kreeg je ook een relatief kleine rente. Allemaal hele complexe investeringsinstrumenten. Eigenlijk alleen maar mogelijk als gevolg van die computerisering van dit hele bedrijf. Die CDO's op zichzelf was daar eigenlijk niks mis mee. Mits althans de kredietposities waarop die CDO's waren gebaseerd, mits die kredietposities enigszins betrouwbaar waren. En dat waren ze aanvankelijk, omdat net als in Nederland, ook in Amerika, voor een groot deel van die hypotheken in feite door de overheid gegarandeerd waren. En als die hypotheek in principe door de overheid gegarandeerd is, kan dat niet zo verschrikkelijk veel kwaad. Die situatie is eind jaren 90 en in de 10 jaar na, vanaf het begin, nou die 10, 6, 7 jaar van de nieuwe eeuw, eigenlijk totaal veranderd. Want de Amerikaanse overheid is toen een beleid gaan voeren waarbij ze eigenlijk het bezit van onroerend goed door die personen die tot op dat moment daarvoor het geld eigenlijk niet hadden, vanwege een te lage inkomen of een onregelmatig inkomen of wat dan ook, die wilden ze ook de kans geven om een huis te kunnen kopen. Dus werden er in toenemende mate werden er hypotheken verstrekt aan personen waarvan het eigenlijk vrij twijfelachtig was of ze op de lange termijn ook in staat zouden zijn om die hypotheken daadwerkelijk af te lossen. En dat was dus enerzijds was dat het gevolg van het overheidsbeleid, wel bewust en op zichzelf door en door sympathiek overheidsbeleid. En anderzijds stapten ook allerlei commerciële partijen in die markt en begonnen op grote schaal hypotheken te verkopen aan mensen die soms helemaal geen inkomen hadden. Want je hoefde ook na een bepaald moment je inkomen niet meer op te geven. Of je kon een fabeltje verzinnen van ik heb een geweldig inkomen. Oom Karel die geeft me elke maand duizenden en duizenden. Alles was in feite mogelijk. Op een goed moment is er een soort explosieve ontwikkeling van hypotheekverstrekking aan personen die beter nooit een hypotheek hadden kunnen nemen. En al die hypotheken werden in feite ook weer verpakt in die CDO's. En nu was niet duidelijk hoe
groot precies de risico's waren van die hypotheken. En bovendien dacht vrijwel iedereen dat er met die hypotheken helemaal niks mis was. Want eenmaal gebundeld werden die junkhypotheken, zoals ze later zijn gaan heten, die kregen allemaal AAA-ratings. Ik heb het u vorige week al verteld. Dat zijn die fijne ratings agencies die nu besloten hebben dat allerlei Europese overheden, die verder zo betrouwbaar als de pers zijn, volstrekt onbetrouwbaar zijn, terwijl zij horen tot de grote, in feite crimineel verantwoordelijke aanstichters van de kredietcrisis door aan allerlei zaken AAA-ratingen te hangen die dat absoluut niet waard waren. En op een goed moment, niet waar? Kijk, al deze hypotheken waren in feite verstrekt met het idee de huizenprijzen blijven stijgen. Hè? Ze stijgen al 10 jaar, dus waarom zouden ze niet nog een keer 10 jaar kunnen stijgen? Dat was het idee. En dat is wat er fout gaat in 2007 en 2008. En toen het eenmaal fout was, zat je met het probleem dat zo'n CDO, dat het eigenlijk een complex instrument is en dat niemand precies wist wat erin zat, hoe groot het aantal risicovolle hypotheken eigenlijk was. En zo ontstond wantrouwen in de markt en dan heb je eigenlijk het recept voor de kredietcrisis. En daar kwam nog iets bij. En dat is eigenlijk dat op een goed moment, begin jaren 90, men nog een ander fijn derivaat instrument heeft ontwikkeld en dat is de credit default swap. Dat wil zeggen, als je zo'n CDO bijvoorbeeld gekocht had, maar overigens moet ik er nog bij zeggen dat je kunt CDO's baseren op alle vormen van krediet. Dat hoeven niet per se hypotheken te zijn. Het kan ook creditcardkrediet zijn, het kan autokrediet zijn, het kan krediet zijn wat een bedrijf heeft genomen om een nieuwe kraan te kopen. Het kan, kunnen alle vormen van krediet in principe zijn. Wat is de credit default swap? Dat is dat je eigenlijk zegt tegen degene die de boel verpakt heeft, die zegt van nou ja, er zit een zeker risico in dat het niet afbetaald wordt en die verkoopt eigenlijk dat risico. Die zegt tegen een derde partij van neem jij nou dat risico en dan krijg je een gedeelte van de rente die CDO of een vergelijkbaar instrument oplevert. En, maar mocht het fout gaan, dan ben jij verantwoordelijk. Dan moet jij in principe inspringen. Hè, als de kredietnemer niet kan betalen, dan moet jij in feite de zaak compenseren. Ja, het leek een enorm aardig idee. Ook credit default swaps werden op grote schaal verhandeld, hebben zich explosief ontwikkeld. Maar u denkt dat het een soort verzekering is. Maar credit default swaps werden op geen enkele wijze gereguleerd. Het is een echte verzekering, want als je een echte verzekering sluit, moet je aan allerlei contractuele bepalingen houden en moet je daadwerkelijk ook een soort kapitaalbasis hebben op basis waarvan je eventueel tot uitkering kunt komen. Maar in het geval van de credit default swap was het helemaal niet noodzakelijk om een soort kapitaalreserve te bouwen voor het geval dat het fout zou gaan. Iedereen dacht namelijk, het gaat helemaal niet fout, het kan helemaal niet fout gaan. Hè? Denkt u aan Alan Greenspan, hè? Met zijn theorie dat het risico zo fantastisch verdeeld was door de markt, dat het nooit echt fout kon gaan. Ja, inderdaad, dat hebben we gemerkt. En dat heeft, toen het helemaal fout ging, geleid tot de noodzaak voor de Amerikaanse overheid om sommige bedrijven met honderden miljarden te assisteren, die namelijk enorme portefeuilles vol met credit default swaps hadden, maar die nooit enig kapitaal hadden opgebouwd om eventueel, als het fout zou gaan, ook uit te kunnen keren. Vandaar dat Warren Buffett, ik weet niet of ik zijn naam al eerder heb genoemd eerlijk gezegd, maar Amerika's meest succesvolle belegger. Een belegger overigens die steeds in staat is gebleken om het wel beter te doen dan de beurs, maar niet als speculant in feite, maar door bedrijven op te zoeken waarvan de beursnotering minder waard was dan wat die bedrijven daadwerkelijk waard waren als ze geliquideerd zouden worden. Warren Buffett heeft ooit de historische woorden gesproken, al deze fantastische investeringsinstrumenten, dat zijn eigenlijk massavernietigingswapens, financiële massavernietigingswapens. Ja, en het ongelukkige wijze de massavernietigingswapens in Irak bleken niet te bestaan. En deze bleken ongelukkige wijze wel te bestaan. Hè? Zoals iemand nog eens ergens geschreven heeft, en ik vond dat zelf vrij overtuigend, stel u voor
dat Osama Bin Laden, we dachten toen nog dat hij in een grot zat. En dat was in de tijd natuurlijk dat hij nog leefde. Stel voor dat Osama Bin Laden een vergadering had in zijn grot. Hoe kunnen wij het Westen op de meest vernietigende wijze treffen? Hoe zouden we dat kunnen aanpakken? He? En dat hij zo'n whiskytje erbij had zitten. Ook in Harvard gestudeerd zijn. Weet je wat je moet doen? We moeten CDO's en CDS'en moeten we gaan ontwerpen. En die gaan we overal aan Jan en alle man verkopen. En dan zorgen we ervoor dat de onroerend goed maakt. En het hele Westen, niet waar, zal jarenlang geketend zijn door zijn eigen ongelooflijk kortzichtige economische beleid. Wat wij eigenlijk verzonnen hebben. He? Onze bankiers bleken aanzienlijk gevaarlijker vijanden te zijn van de westerse samenleving dan de jihadistische terroristen ooit geweest zijn. He? Alleen zijn ze er nooit. Zoals u. En het is natuurlijk, ja, de verleiding is groot om die bankiers de schuld te geven, die meestal dus helemaal niet wisten wat er precies aan de hand was in hun fantastische financiële instellingen. Hoewel ze dat er nooit van weerhouden heeft om zichzelf enorme bonussen uit te keren. Maar ik hoop dat ik u duidelijk heb gemaakt tot op heden dat de bankiers maar een onderdeel waren van een enorm complex systeem van ideologie, macro-economische ontwikkeling en de ontwikkeling van de wereldeconomie die uiteindelijk hebben geleid tot dit immense financiële verkeersongeluk. Daarmee, zijn we gekomen aan Ronald Reagan en aan de vraag hoe ging het nou toen die neoliberalen daadwerkelijk aan de macht kwamen. U weet, Reagan is gekozen in november 1980, de oudste president ooit. Hij werd toen hij is president geworden, 20 januari 1981, hij was van 1911, ik dacht ook van de maand februari, dus hij werd 70 in de maand dat hij president werd. Ja, als u denkt dat ik 68 ben, dan heb ik eigenlijk nog ongekende mogelijkheden. De geluidstechnicus heeft mij net voorzien van nieuwe batterijtjes en ik zie dat nu als een mogelijkheid om nou ja, full swing voor te gaan. Het gekke is dat je jezelf oud vindt en dan denk je ineens aan Reagan die op zijn 70ste president van de Verenigde Staten wordt. En er zijn nog wel andere komische voorbeelden op dit terrein. Dus misschien moet je zeggen, nou ja, dat valt eigenlijk enorm mee. Ja, hoe ging het in de politieke praktijk? Reagans belangrijkste wapenfeit was eigenlijk van zijn eerste presidentiële jaar. Als hij er eind 81 mee op was gehouden, dan was er eigenlijk niks fundamenteels veranderd. Als hij helemaal nooit een tweede termijn had gehad, was er ook niks fundamenteels veranderd. Sowieso zijn tweede termijnen meestal leveren die niet zo verschrikkelijk veel op. Maar we zullen zien hoe dat met Obama gaat. Wat was zijn belangrijkste wapenfeit dat eerste jaar? Dat was de Economic Recovery Tax Act. De naam spreekt voor zichzelf. Het idee was, we gaan de economie vlot trekken door middel van zeer omvangrijke belastingverlagingen. En daar ging die hele wetgeving eigenlijk over. In de hoogste schaal zouden de inkomstenbelasting, federale inkomstenbelasting, met 23% verlaagd worden. Over een periode van 3 jaar en ook een hele reeks van andere belastingen. Vermogensaanwasbelasting, successiebelasting, al die punten zouden belasting in Amerika fors worden verlaagd. Het is ook wel interessant dat te weten dat Amerika een vermogensaanwasbelasting heeft die wij helemaal niet hebben. Als u in een huisje woont, nou ja, op dit moment een beetje een ongelukkig voorbeeld, maar als u in een huisje woont wat u voor 40 euro gekocht heeft en wat nu 1 miljoen euro waard is, Ik zeg het een beetje extreem om u erop te wijzen wat de mogelijkheden zijn. En u zou dat vandaag verkopen aan een niet bestaande koper. Dan mag u dat hele verschil tussen die 40 euro en die 1 miljoen euro, mag u zonder enige vorm van belastingheffing in uw eigen zak stoppen. Daar krijgt geen aandacht. Dat is in Amerika helemaal niet zo. Aanvankelijk was in Amerika die vermogensaanwasbelasting vrij fors. Die is enorm verlaagd in de afgelopen decennia. Maar is nog steeds, ik dacht, ongeveer 15%.
Nou, reken maar even uit wat u gaat betalen op dat kippenhok wat u nu voor 1 miljoen heeft verkocht in feite. Reagan kreeg voor die belastingverlaging de steun van de democraten in het huis. Die hadden toen nog een meerderheid in het huis van afgevaardigden. Zonder democraten ging het niet. Waar je aan ziet hoezeer die neoliberale ideeën waren gaan domineren. Eigenlijk hebben de democraten voor het neoliberalisme nooit een alternatief verzonnen. Ze zijn daar eigenlijk volledig in meegegaan. We zullen zien dat ook in West-Europa eigenlijk de meeste linkse partijen, of van oorsprong linkse partijen, meegaan in dat dominante gedachtegoed van het neoliberalisme. Je zou kunnen zeggen, de Republikeinen begin jaren 80 waren voortreffelijk georganiseerd, ook op het laagste niveau in de verschillende staten en counties. Ze waren zeer ruim gefinancierd en wat misschien wel politiek nog veel en veel belangrijker is, ze waren vol van politiek en ideologisch zelfvertrouwen. Zij waren de vertolkers van deze nieuwe en naar het scheen dynamische ideologie van het neoliberalisme. Dat vertaalt zich, ik sla een paar kleinigheden over, maar dat kan geen probleem zijn natuurlijk. Dat vertaalt zich eigenlijk in een spectaculaire verkiezingsoverwinning van Ronald Reagan in 1984. De Republikeinen hebben wel verloren in 82, maar minder dan veel mensen verwacht hadden gezien de penibele economische omstandigheden. En de economie was weer gaan groeien in de loop van eind 83 en in 84. En dat levert die fantastische overwinning op. Het was ook een van de mooiste verkiezingscampagnes ooit, onder de titel It's Morning Again in Amerika. Waarschijnlijk kunt u op YouTube nog wel wat van die filmpjes vinden. Het zijn allemaal hele optimistische, fijn stemmende filmpjes waarin sleepboten de haven uitvaren, arbeiders aan het werk gaan, kraandrijvers met genoegen neerkijken op wat ze aan het uitspoken zijn daar beneden. Het geeft een beeld van een opnieuw ontwaakt volk, niet waar, ontwaakt uit die lange boze droom van de jaren 70. Zo stimulerend was dat, zo dominerend was dat. Misschien moet ik nog bijzeggen, wie was de tegenkandidaat van Reagan in 84? De arme Walter Mondale. Zelden heeft iemand zo spectaculair verloren als Walter Mondale. Hij heeft namelijk alleen zijn eigen staat gewonnen en Washington D.C. Washington D.C. stemt altijd democratisch, ik geloof voor 80% of zo, dus dat zou ik ook winnen als ik deel zou nemen. En dan dus Minnesota. Dan de hele rest was rood, zal ik maar zeggen. Het wonderlijke is dat er onderzoek gedaan is naar de programmatische opvattingen van de kiezers in 84. En de kiezers waren het eigenlijk programmatisch eens met Walter Mondale, maar ze hebben massaal gestemd op Ronald Reagan, die het symbool was van, nou ja, van een nieuwe nationale opgewektheid, zou je kunnen zeggen. En de democraten waren eigenlijk zo uit het veld geslagen door deze hele ontwikkeling dat ze in 1985 een organisatie hebben opgericht, eigenlijk om de Democratische Partij ook in de richting van het neoliberalisme te stimuleren. En dat was de Democratic Leadership Council. Het belangrijkste product van die Leadership Council was eigenlijk Bill Clinton. Een democraat die zich in allerlei opzichten vereenzelvigd had met dat neoliberale gedachtegoed. Nu de vraag natuurlijk, was Reagan nou een neoliberaal naar het hart van Friedman of van Hayek? Of zoals, wie weet, Adam Smith het graag gezien had. In geen enkel opzicht, merkwaardig genoeg. En hoe kwam dat? Hij heeft dus een enorme belastingverlaging geëffectueerd, maar heeft hij de noodzakelijke bezuiniging op de federale begroting ook geëffectueerd? Nee, dat heeft hij helemaal niet gedaan. Dat is wel een heel klein beetje bezuinigd, dus her en der is er wel af en af gegaan, maar eigenlijk volstrekt onvoldoende. En dat niet alleen, hij heeft ook nog eens de militaire uitgaven, u weet, de grootste liefhebberij van de Amerikaanse samenleving, totaal nutteloze militaire uitgaven. Nou moeten we daar niet al te kritisch over zijn, wij gaan de JSF nog aanschaffen. Ja, een toestel van een werkelijk hemelschrijende overbodigheid. We kunnen net zo goed een paar drones kopen.
En daar zit niemand in. Dus dan loop je ook niet het risico dat Hille meevliegt. Hij zou aan de knoppen kunnen zitten, dat is nog een mogelijkheid. Ja, ja, het is. Soms denk je wel, zou het echt zo zijn dat de boven ons gestelde voor een belangrijk gedeelte knettergek zijn? Zou dat? Ja, het is een ontzettend pijnlijke vraag en ik geef u maar geen antwoord. Zodat ik in ieder geval nog min of meer optimistisch naar huis kan. Hè? Ja, het resultaat van al deze fantastische maatregelen waren gigantische tekorten op de federale begroting. In de orde van honderden miljarden dollars per jaar. En dat is alle jaren dat Reagan president was, zijn die tekorten zo doorgegaan. In iets meer dan 10 jaar is de staatsschuld in de Verenigde Staten verdubbeld. En dat is natuurlijk een hele wonderlijke zaak, want je zou natuurlijk kunnen zeggen, ik heb het er net aangestipt, die economische groei die was er weer vanaf 83. Er was sprake van een zeer ernstige recessie, 81, 82, begin 83. En dan trekt die economie, die trekt sterk aan in 83 en 84. De jaren daarna matig. En u begrijpt wat de neoliberalen zijn. Ze zeggen, ja, dat economische succes, die groei van na 83, dat is puur en alleen te wijten aan die fantastische maatregelen die wij hebben genomen. Maar zou je dat ook daadwerkelijk kunnen zeggen? Alle economen hebben gezegd, nou, die recessie was zo diep dat het herstel na die recessie eigenlijk niks bijzonders was. En je zou er nog veel gekkere vragen erachteraan kunnen stellen waar u vast al wel aan gedacht heeft. Want je kunt die enorme tekorten van honderden miljarden per jaar, ruim 3% van bruto binnenlands product in de Verenigde Staten, die kunt u wel zien als wat? Als Keynesiaanse stimulans. Hè. In feite stimuleerde de federale overheid door die gigantische tekorten de Amerikaanse economie. Dus we hebben hier te maken met een volstrekt paradoxale situatie. We hebben uitgebreid ideologisch afscheid genomen van Keynes. En in feite door de, ja, ik weet niet wat u ervan maken wilt, de incompetentie, de sloddervossigheid, de algehele gelovigheid in sprookjes van Ronald Reagan, niet waar, hebben we nu te maken met een situatie die vrij goed kan worden beschreven als een toestand waarbij de federale overheid over is gegaan tot een vrij omvangrijke fiscale stimulans van de Amerikaanse economie. Ja, dus was het allemaal erg neoliberaal? Nee, daar kun je eigenlijk helemaal niet van spreken. Een punt wat ik al aan vorige week ter sprake heb gebracht, de zakenwereld zette zijn offensief tegen de vakbeweging systematisch voort. Men ging steeds meer tijdelijk personeel gebruiken. Men verplaatste de productie van staten waar de vakbonden sterk waren naar staten waar de vakbonden zwak waren. En men werd daarbij ook uitgebreid gesteund door de regering Reagan. In Amerika heb je een National Labor Relations Board, eigenlijk een soort commissie, bestaande uit allerlei nuttige lieden die zich bezighouden met in feite hoe de vakbeweging functioneert. Die werden door Reagan voorzien van heel ander personeel dan er zat, namelijk personeel wat uitgesproken anti de vakbonden was. En tegelijkertijd werd het budget ook fors verlaagd. Kortom, een hele handige manier om zonder in feite de wetten te veranderen, toch te komen tot een totaal ander beleid. En hoe Reagan dacht en hoe de nieuwe regering dacht over de vakbonden, dat werd misschien wel het meest uitgesproken duidelijk in augustus 81. Want toen was er sprake van een staking van de luchtverkeersleiders in de Verenigde Staten. He, natuurlijk een soort van vakbond waar je met een relatief klein ledenbestand in feite in dit geval het hele Amerikaanse luchtverkeer tot stilstand kunt brengen. Zij vonden dat ze te hard moesten werken voor te weinig geld. Daar zat wel wat in. Er werden wel hele lange uren gemaakt. En wat heeft Reagan gedaan in augustus 81? Hij heeft alle 11.000 verkeersleiders ontslagen.
Niemand had dat verwacht. Iedereen zei, dat kan helemaal niet, want wie moet dat dan gaan doen als die lui ontslagen zijn. Maar ze hebben daar militaire verkeersleiders in eerste instantie ingezet. Ze hebben als een scheetlui opgeleid die dat kennelijk in relatief korte tijd ook onder de knie kregen. En zo zijn die 11.000 lui ontslagen gebleven. Maar het was natuurlijk wel een signaal van wat eigenlijk de regering Reagan dacht over de vakbonden. Het was duidelijk dat daar in feite geen enkele sympathie voor bestond in de positie van de vakbonden die al uitgehold was geraakt, raakte in deze jaren nog steeds verder uitgehold. Een verschijnsel overigens wat zich in alle rijke industrielanden heeft voorgedaan, maar wat in Amerika wel zeer extreme vormen heeft aangenomen. Die jaren 80 zijn ook, nog helemaal afgezien van die grote begrotingstekorten, een eerste praktische les geweest in de effecten van de deregulering. En dat is wel nuttig om te kijken hoe dat precies verlopen is. U weet dat de regulering van de spaarbanken, dat was door Carter eigenlijk al begonnen. En die deregulering van die spaarbanken is door Reagan voltooid. Nou ja, elke keer als ik zeg dat Reagan iets doet, moet u zich voorstellen dat zijn op zichzelf vrij bekwame Witte Huisteam dat deed en dat hij vaak, laat ik mij heel positief opstellen, slechts schetsmatig op de hoogte was van datgene wat zich daadwerkelijk afspeelde onder zijn verantwoordelijkheid. Ja, dat kan onder sommige omstandigheden, want u denkt natuurlijk, ja, wat heb je nou aan zo'n president? Ja, Reagan is een hele wonderlijke figuur. Was hij matig begaafd? Ja, hij was heel matig begaafd. Daar bestaat geen enkele twijfel over. En tegelijkertijd was hij natuurlijk een hele effectieve president. Hij hield als het ware een aantal hele simpele hoofdlijnen van het beleid hield hij in de gaten. Die dat moest uitgevoerd worden. En voor de rest vond hij het dolletjes om linten te knippen en padvinders te onderscheiden die hun kameraad hadden gered uit het boomhuis of wat padvinders al zo doen. En hij was, ja, het wonderlijk is, Obama heeft hem een game-changing president genoemd. En dat was natuurlijk omdat hij ook de woordvoerder was van iets wat veel groter was, namelijk die hele switch naar het neoliberalisme toe. U weet wie werkelijk pisnijdig was toen Obama zei dat Reagan een game-changing president was, want wie is het dan natuurlijk niet? Bill Clinton. Dus die was echt in alle staten dat hij geen game-changing president was. En ja, wat moeten wij historici daarvan zeggen? U weet, wij worden volledig gestuurd door onze behoefte om totaal eerlijk en recht door zee te zijn. Ja, Obama had gelijk. Bill Clinton was geen game-changing president en het was Ronald Reagan in allerlei opzichten wel. Al zouden we moeten zeggen, de game-changing begint met Jimmy Carter. Misschien wel de meest onderschatte president. Wij wachten op nieuwe vernieuwende monografieën op dit punt. Maar nu naar die kwestie van de deregulering van de kleine spaarbanken, want daar gaat het over. In 82 werd die deregulering, die werd voltooid. Kleine spaarbanken mochten nu ook, dat mochten ze voor die tijd niet, een variabele rente rekenen. Ze mochten consumptief krediet verschaffen, ze mochten zakelijk onroerend goed verhandelen. Ze kregen eigenlijk vergunning om alles te doen wat normale banken ook zouden kunnen doen. Met één groot verschil natuurlijk. Dat die, als je een spaarrekening had bij zo'n kleine spaarbank, dan was die door de federale overheid verzekerd aan een som van $100.000. Denkt u aan Bossen verzekering in de periode van de Nederlandse kredietcrisis. Dus mocht het fout gaan, nou ja, u begrijpt dan waar dit verhaal in feite naartoe gaat. Deze deregulering van de wereld van de kleine spaarbanken, er waren honderden en honderden van die spaarbanken in de Verenigde Staten, was het signaal voor opportunisten, gelukszoekers, criminelen, door en door onbetrouwbare elementen om te denken van, ah, dit is werkelijk scoren voor open doel, wij worden directeur van zo'n spaarbankje en dan gaan we gezellig
rotzooien. En de gevolgen van die deregulering van die kleine spaarbanken zijn ronduit dramatisch geweest. Tussen 86 en 95 zijn 1600 van die kleine spaarbanken of failliet gegaan, van zichzelf zal ik maar even zeggen, of ze zijn geliquideerd door de federale overheid die een speciale instantie heeft moeten creëren om die spaarbanken die niet meer overeind gehouden konden worden te liquideren. De kosten van dit fantastische experiment, hè, want u zou het kunnen zien als het eerste grote experiment in de deregulering van de financiële wereld, de kosten bedroegen $160 miljard. Het staat bekend als de savings and loan crisis, in feite te vertalen als de spaarbankcrisis. En wie draaide er op voor de kosten van die $160 miljard die de crisis heeft gekost? Ja, ik wou gaan zeggen u en ik, maar dat is gelukkig niet zo. De Amerikaanse belastingbetalers zijn ervoor opgedraaid. Hebben ze er iets van geleerd? Nee, u voelt het al aankomen, ze hebben er helemaal niets van geleerd. Er is geen enkele vorm van conclusie getrokken uit het feit, niet waar, dat in feite de hele wereld van de kleine spaarbanken zo'n beetje op de fles is gegaan. En om het verhaal een beetje af te ronden, nog even iets over die enorme efficiëntie van die beurs. Hè, wat was ook zo'n geloofsartikel van het neoliberalisme. Op een gedenkwaardige dag, namelijk 19 oktober 1987, ook wel bekend als Black Monday, is Wall Street ruim 500 punten naar beneden gekukeld. Dan zult u zeggen, nou ja, dat gebeurt tegenwoordig aan de lopende band, 500 punten naar beneden, maar dan heeft u een verkeerd beeld van waar de Dow toen stond. De Dow stond toen op 2200. Dat wil zeggen, de Dow is dus meer dan 20% naar beneden gekukeld. Was daar een specifieke aanleiding voor? Nee, eigenlijk niet. Tot op de dag van vandaag weten we niet precies waarom dat gebeurd is. Maar kun je dan spreken van een efficiënte markt? Als die markt op één dag zonder enige directe aanleiding meer dan 20% van zijn waarde kan verliezen. Kun je dan spreken van een functionerende markt? Nee, dan zitten er dus kennelijk in die markt allerlei onzekerheden waarmee door die neoliberalen totaal geen rekening is gehouden. Het heeft een hele tijd geduurd voordat de Dow weer terug was op die 2200. Ja, stel je voor dat u familie had gehad die toen iets op 1700 was gearriveerd, een weekje na Black Monday, had gezegd van nou, die staat zo laag, daar steken we een vermogen in. Hè? Waar staat die nu op, 11.000 weer? Heeft u dat? U volgt het niet op de voet? Nee, dat heb ik net geadviseerd natuurlijk om het niet op de voet te volgen. Goed dat u dat niet weet. Ja, wel knap dat u het niet weet, maar ja, nu moeten we nog een allerlaatste opmerking. Nou, toch nog net voor 10 klaar. Wat is nou Reagans erfenis eigenlijk geweest? Stel voor dat Reagan op aarde zou terugkeren. Ja, ik denk niet dat hij het zou willen doen, omdat hij natuurlijk naast God op de troon zit. Ik denk dat God een speciaal tweezitsbankje heeft laten maken om Ronnie naast zich te hebben. Maar gesteld dat hij toch zou zeggen, nou ja, ik hoor nou die Rick Santorum en dan nou moet ik toch even terug naar de aarde om de zaken enigszins te corrigeren. Ik geloof dat ik u Nixon al geschetst heb. Ook ja, die zit dus natuurlijk niet naast de heren, dat begrijpt u wel, maar hij zit wel in de hemel. Ja, dat is zo'n onzekere, zweterige man, dat hij, het zou voor in de hel zou voor hem echt een hel zijn. Als Nixon zou terugkeren, zou die op dit moment bij gelijkblijvende overtuigingen zou die een vrij linkse democraat zijn. Als Ronald Reagan zou terugkeren van het tweezitsbankje, dan zou die op dit moment een zeer, zeer, zeer gematigde republikein zijn. Hij zou op de linkervleugel van, want Ronald Reagan was eigenlijk onder omstandigheden best bereid om een compromisje te sluiten. Toen duidelijk werd hoe groot die tekorten waren, heeft hij de belastingen iets verhoogd. Daar zat hij helemaal niet mee, niet voldoende. Maar hij heeft ze iets verhoogd, dat is nu al voor republikeinen totaal onbespreekbaar. Ronald Reagan was in allerlei opzichten een betrekkelijk flexibele en normale persoon. Kortom, totaal anders dan de meeste republikeinse kandidaten op dit moment. En toch ben ik geneigd
om te zeggen, heeft Reagans erfenis enorme schade aangericht. En dat betreft voornamelijk zijn retoriek. Al die 8 jaren dat hij president was, heeft hij eigenlijk op elk denkbaar moment gezegd tegen de Amerikaanse kiezers, de overheid is een apparaat wat niet deugt. Get the government of our backs. We moeten die overheid, die moeten we kleiner maken. Want die overheid is een immense hinderpaal voor de individuele en maatschappelijke ontplooiing. Heeft Reagan de overheid kleiner gemaakt dan die was? Nee, voor geen meter. De overheid was precies even groot in januari 81 als die was in januari 89. Dat is op. Nou, wie hebben we dan nog verder als aardsconservatieve president, de jonge Bush? Heeft hij de Amerikaanse overheid kleiner gemaakt? Heeft hij de Amerikaanse overheid ongeveer even groot gelaten? Of heeft hij hem aanzienlijk groter gemaakt? Het laatste, ja, dat is het. Het laatste. Dat is het wonderlijke van de Republikeinen. Dat ze voortdurend een ideologische grote mond hebben over allerlei zaken die ze vervolgens, als ze aan de macht komen, als ze de middelen in principe hebben om er iets aan te doen, volstrekt niet ten uitvoer brengen. En dan kunt u nog zeggen, ja, ze werden gehinderd door de Democraten, maar daar is in feite, dat kun je eigenlijk niet zeggen. Al die begrotingen met die reusachtige tekorten waren ingediend door Reagan zelf. Die waren niet het product van democratische tegenwerking. De overheid is kortom systematisch aanhoudend verdacht gemaakt. Systematisch is gezegd dat belastingheffing niet deugt. Ik heb het al eens eerder gezegd, belastingheffing in deze visie, in deze ideologische visie, is een vorm van diefstal. Van uw zuur verdiende centjes. Die u liever uitgeeft aan dingen waarvan u zelf kunt bepalen of u ze hebben wilt, ja of nee. En wie maken al die zuur verdiende centjes van u op? De uitkeringstrekkers. De lamzakken en de halve zolen. Zo had Reagan een fantastisch verhaal over een welfare queen. Dat zou een zwarte mevrouw zijn in Chicago die met uitkeringen $150.000 per jaar verdiende. Want ze had geloof ik 6 social security cards en had ze 7 echtgenoten gehad die als veteraan overleden waren. Dan had een heel verhaal waaruit bleek, nou ja, dat de meeste uitkeringstrekkers toch al heel gauw $150.000 per jaar verdienden. Ten koste van, over de ruggen van, de hardwerkende Amerikaan. Nu heb ik al allerlei dingen gezegd die u eigenlijk onmiddellijk herkent uit het publieke discours in Nederland van de afgelopen jaren. De hardwerkende Amerikanen hebben hun pendant in de hardwerkende Nederlanders. Die overheid die voor geen meter deugt, één grote instelling van oplichterij, die zou veel kleiner en slagvaardiger moeten. En wat hadden we nog meer voor punten? Dat belastingheffing diefstal is, nou ja, dat denkt u eigenlijk elk jaar in april. En ik denk dat door deze retoriek, nou ja, sorry dat ik het even zeg, het is een tikkeltje partijdig, maar het kan helemaal geen kwaad. Wie hoort u dat ook allemaal zeggen? De hardwerkende Nederlanders, de belastingheffing, de kleine overheid. Daar hebben we Mark Rutte, of die precies weet waar het vandaan komt en wat de betekenis ervan is. Maar deze retoriek is diep ingezonken in de samenleving en maakt het enorm lastig om passende maatregelen te verzinnen om in allerlei opzichten de huidige dysfunctionele aspecten van die samenleving ook te ondervangen. Daar mag u nou een hele week over nadenken, want waaratje, dit was het laatste plaatje. En dan mag u alle kritische vragen die u nu op zijn gekomen, mag u volgende week stellen. Als ik er althans in slaag om een uur over te houden, en ik acht die kans zeer klein.